Wij presenteren Sylvia Witteman. Omdat ik geen visie had op 2016, ging ik mijn bureau opruimen. Het viel niet tegen. 4 verlopen artisjaarkaarten, een duimgrote miniatuur van een rol bolletje beschuit, een plastic kotsplak met levensechte stukjes en brokjes, €112 uit kleigeld, een rood halsbandje van mijn achterlijke kat Lola, een zogeheten wellness tampon van het merk Beppie, ongebruikt, een doosje kunstwimpers, ongebruikt, een Delftsblauw porseleinen jeneverhuisje van de KLM, nog verzegeld, maar toch leeg. Dat zijn erge dingen. Een briefje van mijn dochter waarop staat dat ze het niet zo bedoeld heeft. Een rode nylon onderbroek met witte nopjes. Een uitgescheurd recept voor Poolse zuurkool dat ik al lang uit mijn hoofd ken. 2 kleine plastic struisvogels, waarvan 1 met een gebroken nek. 1 Super 8 filmcassette uit vroege jaren 70 die nooit ontwikkeld is. Een plakbandhouder in de vorm van een kikker. Een luciferdoosje van Hotel Opera in Boekarest. Een azuurblauw zijde poppenkimonootje. En een paar 100 gebruikte tandenstokers. Die tandenstokers gooide ik weg. De rest stopte ik terug in dat laadje. Het waren tenslotte allemaal fijne spullen. Onderzoekt alles en behoudt het goede, staat er in de Bijbel. En daar houd ik mij aan.